moet het dan zich gaan ontwikkelen? Ja. Maar de eerste vraag is inderdaad wel van, is er behoefte? Ja. Of is er iets wat wij willen? En als er geen behoefte is, ja dan... Ja, dat is alleen maar het standhoofddwang. Ja, Dat maar is dat al- is een hele lastige. Dat is keer de tijd. Nou ja, uit die enquête die toen opgesteld is door de Het minister. lijkt erop Ja, hij is snel afgebroken, de chat. dat hij het weer doet. Oh. Het is wel laat, hè? De nul kijkers. Ja, dus ik was die ene. Maar door gaat je een verbinding nou, De Frans? verbinding is inderdaad verbruikt. Dan krijg ik hem Oh, melden. Dus er is wat gebeurd. Dan gaat Frans met maar pakken. je krijgt er opstarten natuurlijk. Maar goed, dan moeten we het ouderen vragen. die komen hier zomaar niet. Als je een beetje de sfeer voelt van ouderen die willen of nieuwe informatie, die willen dat ze gevoed worden door iets nieuws, iets anders. Nee, kan ook Alleen workshops een of zo. kopje koffie, dus zie ik niet zitten. Zijn Nee? workshops of clubjes. Nee. Nee? Nou ja, wel een keer, maar ik bedoel, wat je onder mijn leeftijdsgenoten hoort bijvoorbeeld, die Ja. zeggen, nou die vinden het leuk om iets te doen, iets te horen, nou noem maar op. Dus ik denk wel dat je ze moet lokken. Je hebt ook 1000 euro nodig, dan moet je even je heen. Je moet ze lokken. Komt toch een financiële vraag. Jammer. Goed stroom. We kunnen er wel lang heen. Het is nog nut. Ik ben wel live, maar We winnen live? Ik was die ene kijker. Ja, maar dan kennen we, ja. Als we 0 kijkers hebben, is het niet zinvol. Nee, lijkt me ook niet. 3. Draai. Van Frans begreep ik dat we wel live binnen. Wie het nou live is en dus maar krijgt. Wil je me in je netwerk willen laten dat wij er weer binnen? Want dan kunnen we misschien meer kijkers krijgen. Hoeveel zijn er momenteel online? Kan je me dat vertellen? Er is nog geen beeld, eerder wel lood. Ik ken mezelf nog net meer, krijgt wel. Waar dit jet? En opnieuw probeer je wel af te weten. Er is nog iemand die het proberen had, maar is al jekke is. Het fysiek is om opnieuw in te loggen. Streepje 12. Ik versta alles nu goed. Paula Hoek. Hartstikke mooi. Paula, van harte welkom. Het lijkt dat het weer slagt, dus dat wij er weer binnen. Wij hebben ondertussen in uw skoft hebben wij contact gehad met een aantal initiatiefnemers die het nou ik binnen. Je kennen ze net zien, want natuurlijk moeten wij rekening houden met de oralmeter. En dat doen wij keurig, dat proberen wij. We kennen de regels van de minister-president, meneer Rutte. Dus wij doen ons best. We hebben het initiatief van de Rijntonnen. Jelle Sinema had dus daar in mijn naam. En hij vreeg het Sinten vanuit het dorpenbudget, dus vanuit dus alle jaar, wie hier zit te luisteren, eigenlijk van heel Wergen. En dat gaat om €20 om reclame te maken voor de Rijntonnen. En met een Rijntonnen, hij je wetter, als je niet het meer had en het is heel droog, hij je nog een reservebufferke. Ze had het ongeveer verteld. Ja, hij stekte Tom omheen. Ken je hem nou ik net zien? Misschien je mij, ik kon net, maar misschien jij me. Ik weet het net helemaal hoe de stand van zaken is, maar ik praat maar even. Ik denk, ja, ze zingende reporter. Ik geniet om mezelf. Nou, ik hoop het je maar net om laatje hoeven. Misschien ik wel. De Rijntonnen hebben we dus gehad. Hij had daarbij ik nog de vraag, als hij 100 Rijntonnen verkocht, zullen er als prijsvraag eigenlijk wel in gratis uitdelen willen. En dan komt het bedrag wat er vreegt op €140. Het skof kennen van waar, Jerk? Ja, verzels. Dankjewel. Wij zitten in de initiatieven. Oké, maar we zien wel met dwaande binnen. De Rijntonnen heb ik je moe verteld. Dan hebben wij Jerk zitten homme. Hij had een verhaal rondom het dwarpshuis. Is het zelfs als de 4 Frans dat Homme het zelfs weer vertellen kan achter de microfoon? Homme, mag ik daar vreetje om naar de microfoon te gaan? En dan gaat Homme u wat vertellen. Wij weten vanuit jerdere bijeenkomsten van perspectief
dat er een denktank wie van het dorpshuis. En Homme zal dus bijpraten over het vervolg daarvan. Homme, onderuit wordt. Ja, dankjewel, dankjewel. Ja, ik ben voor mijn goed hier, Lien, ben ik al een keer op een perspectief jong geweest. En toen hebben we het als Hanno de toekomst van het dorpshuis. En onleiding wie toen, nou ja, toch wel wat we hebben in de financiën rondom het dorpshuis. En ja, maar die iets omheen, zou beter? Nou, best. En aan de andere kant natuurlijk het feit dat Douwe en Roelie nou ja, zo'n hier, maar inmiddels was het 8 hier onjoen hebben van, nou, het is wel een keer mooi best. En het is niet nou, voor wat oors, wij stoppen hier mooi. Toen heb ik een oproep die nou ja, ontwerp van, goh, ben de meesten die mooi denken willen worden naar je toekomst van het dorpshuis. Nou, daar hebben we eigenlijk een schitterende animo op kregen. Dus we hebben echt een heuse denktank vormen machinaal. Ik ben een paar keer bij elkaar geweest. En uiteindelijk, nou, ik denk jullie toch even melden een soort tussenstand van hoe vier we binnen. En we hebben eigenlijk een rondje die in het dorp, bijvoorbeeld met het café praat, met de butler, met de jeugdzoos, met de fabriek, met de voetbalkantine. Heb ik zo, nou ja, wat voor profiel met het dorpshuis eigenlijk hè, om ik wat, nou ja, onderscheiden te wijzen. En dan ik, nou ja, net zozeer in een koers vaarwetter te gaan zitten. En toen ben we er toch op uitgekomen van, ja, we moeten toch wat meer echt dat meerschapshuis wijzen. En we willen toch wat meer in het dorpshuis krijgen. En hoe kunnen we die renden bijvoorbeeld inkrijgen? Terug hier, ik wil meer een huiskamerconcept del te zetten. Dus wat gezelliger, wat laagdrempeliger, volle uitnodigender. Bijvoorbeeld niet meubilair al, dat de banken binnen, dat de koffie dronken worden kennen, dat de spultjes dienen worden, dat de dingen georganiseerd worden kennen. Zodat ik gewoon, hoe daar ik het nodige hier gebeurt. Want uiteindelijk, het gaat wel om minskipsgeld en dat moet goed gebruikt worden. En wij denken toch, ik naar aanleiding van een enquête die eerder al eens een keer onder de dorp houden is, dat die behoefte er wel is. Dus ik denk, nou, ik wil je ik even komen en ik even jaren vanuit het dorp, is die behoefte er ik daadwerkelijk? Dat is één. Een belangrijke vraag is natuurlijk, ja, hoe krijg je dat wat georganiseerd? Want er is toch, zeker hoe daar, wel een bepaalde vrijwillige basis van nodig van mensen die het leuk vinden om je koffie te schenken of wat orentaakjes op te nemen. Dus ik ben wel benijd of daar vanuit het dorp ik daar animo voor is. En tegelijkertijd is wel weer de vraag van ja, het wordt natuurlijk jongens ik wel vaak broekt. Het popcorn die sjonkje, de krieg oefent je. En ik jongens heeft een bepaalde vorm van beheer nodig. Als daar een roelie straks ophouden binnen. Nou, dan ben ik wel nieuwsgierig van, goh, ben er mensen in het dorp die zeggen, nou, dat vind ik wel wat, dat is wel wat voor mij. Dus we zullen de komende tijd echt wel zien van, ja, wat voor profiel zullen we eigenlijk zelf bij dat beheer. Want eigenlijk hebben we zo'n oedai, soort logischwijs om wat meer met vrijwilligers te doen. Misschien maar we jongens wel wat naar een orenvorm. Bij meesten ik, nou ja, gewoon bijvoorbeeld bepaalde diploma's hebben als het gaat om schinkerij of als het gaat om BHV of dat soort zaken. Dus mooi dat je jongen wijzen kan en dit even alvast brengen kan. Uw idee is om in maart nog een keer in perspectief te komen. Want dan hebben we uw concept en ik wat uitwerken, heb ik misschien wat meer beelden van hoe willen we hier de boel aanpakken. Hoe ziet die inrichting er straks uit? Hoe zullen we dat zien aan? En uw step nou, als we er naar zorgen, denken we dat we eigenlijk na de simmer in 2021 hier los willen met het nieuwe concept. Dus dat is eigenlijk een beetje waar wij naartoe werken. Nou. Dankjewel, Homme. Homme had dus 3 vragen. In je vraag, is er belangstelling vast een huiskamer? En wat zou je hem daar dan doen willen? 2, wie zou daar oedai mogelijk wel bij koffie, thee of wat er maar nodig is bij helpen willen? En waar had mogelijk belangstelling? En dan meer, hij toch wat papieren misschien nodig. Wie zou daar jongens eventueel belangstelling voor haar? Ze zijn dus eigenlijk op ziek, als ik het goed begreep, van ja, hoe doen we dit verder en wie zou er eventueel belangstelling voor haar om hier te komen, maar ik om wat te doen. In maart is ze dit verhaal nog een keer gedaan en ze streven ernaar dat het na de simmer het dorpshuis eigenlijk een meerskips. Dus voor Els die nou lauwe net in de kroeg zit, of naar de jeugdzoos gaat, of een grut iets organiseert sjocht in de Bittler, of die naar het sporten de derde helft benut, maar al die oren, maar ik degene die oren dingen doen,
hoe kunnen we maken zorgen dat dwarpshuis, toch dwarpshuis, meer skipshuis, meer wordt. Dat is wat ik daar zeggen jaar, Homme. Heb ik hem zo verwurren, zo stoot een beetje bedoeld? Nou, dat is een perfecte geervetting, dus heel mooi. Nou, alsjeblieft. Ben er vragen over nou op de chat? Rondom het dwarpshuis en de toekomst daarvan. Er bent zien die het nou sjoggen. Jerk van de moderators. Dat is al hartstikke fijn. En ik hoop dat we nou weer goed te verstaan zijn. En dat ik wat sjoggen. We wachten je dat al. Geen vragen aan Homme. Dankjewel. En alvast van harte welkom in maart. En dat kerst alvast in de agenda zetten. Dat is op 10 maart in 2021. Dat past. Fijn. Gelukkig zit in de agenda nog net vol. Komt een vraag. Er komt een vraag. Paula Hoek die vraagt, wat wordt het schoonmaken uitbesteed? We hebben een vraag. Ik weet niet dat je het al even stien had, dus ik herhaal hem daarom. Vraag aan Homme. We krijgen een vraag binnen van wordt het skiermaatje uitbesteed? Nou, dat is een hele terechte vraag. Ja, dat is wel een van de vragen die we natuurlijk nog echt beantwoord zien moeten. Dat hangt er natuurlijk van nou, uiteindelijk van, ja, hoeveel mensen nu het wel denken, dit is wat, en ik show me een bepaalde taak doen. Zo daar denk ik, zou het mooi wezen als het zo vol mogelijk maar vrijwilligersdank is. Dus het schemaatje jetten dan denk ik voor een deel ik bij. Maar op het moment dat ze wat meer naar de jongensgebroek is en ik wat, nou ja, oren invulling heeft, kan ik me voorstellen dat schema toch voor een deel toch op een wat andere manier dan vrijwilligers organiseren moest. Maar zoals ik zei, dat ben wel een van de uitwerkingspunten. Dus ik vind het fijn dat Paul ik even specifiek hoe denk ik ken. Van goh, dit is een vraag waar we in maart sowieso antwoord op hebben moeten. Dus bedankt Paula voor deze vraag. Had Paula zijn antwoord genoeg? Of reageert ze hier nog op? Of zijn er nog orenvragen op het chat? Dan dankjewel Homme. Ben er onderwijls ik vragen rondom de ruimtonnen of voor u binnenkwam? Geen vragen binnenkwam. Dan Paula had goed antwoord gekregen. Dankjewel Paula. Het is heel gek, maar zo kunnen we toch maar ook communiceren. Dus dat is heel fijn. Dan geven we een oorinitiatief. En dat is vanuit de werkgroep Mierskip. Margriet, mag ik vragen jou zo achter de microfoon komen worst? Nou, ik presenteer deze pitch via de werkgroep Mierskip. Er zitten 8 mensen in hier uit het dorp. En ons initiatief heet het Lichtje. Of dat, zo heb jij het maar genoemd, Rini. Lochtje. Nou, wat is de bedoeling van het Lochtje? Wij hebben in onze laatste vergadering van de werkgroep Mierskip onder andere als agendapunt gehad, wat doet corona met de werkgevers? Wat voor effect heeft het? Kunnen we nog iets leuks doen met z'n allen? En we hebben even ook teruggekeken op het initiatief naar de eerste lockdown. Met de tasjes voor de ouderen van Soos en Meer en de mensen van de duofiets. Nou, en we hebben toen gemerkt dat bij het overhandigen van die tasjes, dat de mensen dit heel erg gewaardeerd hebben. En dat ze ook hartstikke, of dat ze er zelfs nu nog over praten. En we hadden zoiets, nou we kunnen natuurlijk niet in Warga allemaal tasjes uit gaan delen de komende tijd. Maar we zouden toch wel wat van licht en warmte en Mierskip eigenlijk willen overdragen zo voor de kerst. En vandaar dat we iets bedacht hebben wat we bij alle deuren langs willen brengen. Ik ga niet te veel over de inhoud in, want anders is het geen verrassing meer. Maar we willen toch het dorp iets laten proeven van Mierskip. En ook de mensen in Warstiens en Egem en Domwien. Want die worden heel vaak toch wel vergeten. En we hadden
ja, zoiets moet toch positief zijn, leuk zijn. En het idee hebben we al hoe we dat willen doen. Alleen de financiën ontbreken nog. En we vragen dus vanuit het dorp een budget €135. Het kan zijn dat het nog iets minder wordt, maar we hopen met dat bedrag toch alle adressen in Warga langs te kunnen gaan met wat jocht en wat mienskip. Nou, dat was mijn vraag, onze vraag vanuit mienskip. En dankjewel Margriet. Mienskip heeft dus het idee dat ze wat licht en warmte brengen willen. En vreet je daarvoor €134, zodat ze dat organiseren kunnen. Ja. Binder vragen op het chat over dit initiatief. Wij hadden wel zoiets, misschien nog even een korte toelichting. De ouderen die van Soos en Meer, die krijgen wat via Soos en Meer. Maar we weten ook een hoop mensen niet te wonen waarvan we denken, hey, die hebben toch wat warmte en gezelligheid nodig. En vandaar dat we langzamerhand zeiden, hey, de jongeren horen er ook wel bij. Corona brengt ook wat voor jongeren. Maar waarom doen we niet iedereen? En eigenlijk waren we te snel over eens van, we gaan voor iedereen. Nou, misschien nog even als toelichting. Dankjewel Margriet, mooie toelichting. Hebben we vragen op chat over dit initiatief? Nog net. Prima. Dankjewel Margriet. Gaan we over naar een oorpunt. En dat is we hebben een brief binnengekregen. Marian, daar zou jij iets over delen. Marian is een van de 5 van Perspectief. Marian, mag ik jou vragen achter de microfoon te gaan staan? Sinds Marian praat ik altijd Nederlands. Als ik een oor ging ik weer in het Fries. Maar dat ben je wel wend van Perspectief, dat wij tweetalig binnen. Marian doet het vast in het Nederlands, want dat is wat zij praat. Bist je er klaar voor, Marian? Ik ben er klaar voor, ja. Ik ga het ook net in het Fries doen, maar het is ook in het Nederlands opgesteld. Ik ga de brief voorlezen. Het is anoniem, is die naar ons toegestuurd met het verzoek de brief voor te lezen op de bijeenkomst. En dat hebben wij gezegd, dat zullen wij doen. Het gaat over de problematiek Stringbergen-Warga. Warga telt op dit moment 3 beweegbare bruggen met een doorvaarhoogte van respectievelijk de Bittelebrege 26 centimeter, de Kooistrabrege 80 centimeter en de Hillebroarenbrege 72 centimeter. De doorvaarhoogte zorgt dat voor elk vaartuig, inclusief sloepen, de brugwachter de brugger moeten bedienen. Met de komst van de nieuwe de doorvaarhoogte van 83 centimeter zal dit de 4e brug in Warga worden die door de brugwachter voor elk vaartuig zal moeten worden bediend. In 2014 was het streven van de gemeente Leeuwarden voor de provincie Friesland om een sloepenroute te realiseren met een gemiddelde doorvaarhoogte van 150 centimeter. Op dat moment is de laagste doorvaarhoogte die van Gouten met een afmeting van 122 centimeter. Door de komst van de Stringbergen en zijn doorvaarhoogte van 83 centimeter ontstaat er in Warga een drukke en onveilige vaarroute. Waarom onveilig? Nou, om een voorbeeld te geven, wanneer de brugwachter de Bittelebrege moet bedienen voor 2 vaartuigen vanuit het noorden, dus vanuit Leeuwarden, is hij daar 6 minuten mee bezig. Dit komt mede doordat de Bittelebrege met een minimale snelheid open en dicht gaat. Het eerste vaartuig wat door is gelaten, zou dan al liggen te wachten op de opening van de Stringberge. De brugwachter moet zich dan al uit de voeten maken om de vaartuigen door te laten voor de Stringberge. Dit alles zal leiden tot een bufferachtige situatie ter hoogte van de Hillebroarenbrege. Tevens het ondiepste stukje water van Warga.
Wanneer er ook vaartuigen vanuit andere richtingen komen, Zuid, Kooistrabregen, Hillebewaardebregen, om een opening te vragen, zal dit leiden tot chaos op een nauw en klein stukje vaarwater midden in het dorp Warga. Voor een onervaren schipper, die we nogal eens tegenkomen aangaande sloepenverhuur, wordt de situatie onoverzichtelijk en gevaarlijk. Voor de dienstdoende brugwachter is het al helemaal niet te doen en zal hij alle zeilen bij moeten zetten om het een en ander op een veilige en nette manier op te lossen. Het een en ander zorgt ervoor dat het vaartoerisme Warga zal ontwijken en de staande mastroute op gaat zoeken. De middenstand van Warga, die net in 2020 nieuwe dingen heeft ontwikkeld om het de toerist naar de zin te maken in het dorpje Warga, is tevens de dupe door de komst van de Stringbregen. Zijn er geen alternatieven? Die zijn er zeker. Geen Stringbregen met een minimale doorvaarhoogte van 150 centimeter, zodat de kleine vaartuigen en de sloepen moeiteloos door kunnen varen, zonder dat de brugwachter in actie hoeft te komen. Door minder openingen en een veiliger omgeving voor de mensen die wonen ter hoogte van de Stringbregen. En voor met name de schoolgaande kinderen en hun ouders die gebruik gaan maken van de Stringbregen. Dit is de brief, anoniem. Ik doe er nog even iets bij, namelijk dat kunnen jullie ook op werka.com lezen. En de bewoners die rond de Stringbergen wonen hebben daar ook een brief over gekregen, als het goed is. De werkzaamheden zijn momenteel stilgelegd. Er was een vergunning afgegeven, maar tegen deze vergunning is beroep ingediend. De rechter heeft daarom voorlopig de boel stilgelegd. De gemeente is nu juridische stappen aan het zetten om hier verder mee door te gaan. Dat had te maken met het oude en het nieuwe bestemmingsplan. De vergunning was op het oude bestemmingsplan afgegeven, maar er is een nieuw bestemmingsplan. Zoiets in die geest. Maar goed, dat staat allemaal in de brief. Die kun je oplezen op werka.com als je daar meer over wilt weten. Oké, dit was de brief en dit is het. Dankjewel Marian voor het voorlezen op verzoek van een anonieme perspectiever. Natuurlijk zijn de gegevens van deze perspectiever wel bij ons bekend. Dus als er iemand is die dit nu gehoord heeft en zegt ik wil daar wel op reageren, dan kunnen wij zorgen dat die reactie eventueel bij de anonieme indiener van deze brief binnenkomt. Naast de anonieme brief staat er dus op werkje.com een brief waarin uitgelegd wordt waarom er nou een bouwstap is rondom de Stringbregen. Genoeg zou over de Stringbregen. Wij gaan over wat wij op het agenda staan hebben, of het programma. Dat is de gemeente Lauwert. Toen ik dat op het programma zette, wie dan net helemaal bekend als Bart hier wijzen zo in de Warpshuis. Bart is net in de Warpshuis. Bart is, hopen wij, een van de 10 dit dus volgt. Bart, zoals je weer te laten kennen als je er bent. Wij hebben in de vorige netwerkbijeenkomst 2 vragen nog deadline bij de gemeente Lauwert. Een van die vragen ging over de praktijk, dus dokterspraktijk. Als ik bij de gemeente bekend wie wanneer er is bouwd worden zo. Bart had die vraag binnen de gemeente natuurlijk uitzet. Alle vergunningen enzovoort is rond. Maar zij had geen zicht als gemeente op wanneer er eventueel met de bouw begonnen wordt. Dat is bij de gemeente net bekend. Dan hebben we nog een vraag en dat ging om een Iepenbeer huske. Mensen die het fietsen of terug werken gaan, hebben ik wel eens de behoefte dat ze wel wat kwijt moeten. Dat jaren wij en daar hebben we vraag van kregen eerder de mogelijkheid dat er een Iepenbeer huske, wc, toilet, pishokje, hoe je het nemen willen, dat er komen kan in Wergen. Dat is toch Bart uitzetten binnen de gemeente. Hij had daar ik vragen over gesteld. Ik richting een nautische groep. Nou ben wij, Bart, als je
online bent, dan jaren we dat graag. Want die nautische groep kan wij vanuit die antwoord nog net helemaal plaatsen. Bedoelst je maar de nautische groep, uw werk is de wetensportvereniging, of is de nautische groep iets binnen de gemeente? Vraag om Bart. Daarna stelt Bart voor dat degene die dat graag willen, en dat komt vanuit de werkgroep Mierskip, wat Margriet krijgt ik iets hoe deelde. Vanuit die groep is de vraag omdat die op een Berenhuiske kwam. Zij zo'n vanuit de gemeente wil graag meer een plan gaan willen. Wat willen wij maar dat die op een Berenhuiske? Nou, het lijkt mij vrij logisch waar je maar een huiske willen. Dus ik maak er een beetje om geniezen, maar dat is net terecht. Het is natuurlijk wel een serieuze vraag van waarom willen wij dat inwerken? Waarom hebben wij verlet van zijn huiske? Dus die vraag de vraag van Bart vanuit de gemeente is dus dat we dat weer rondbrengen willen bij de werkgroep Mierskip. Nou, hierbij hakt dat ik diem. Want Margriet zit hier en zelf zit ik in die groep. Vanuit weer mijn oren pet. Dus die groep zal daar weer mee verder. Wij nemen hem in de werkgroep Mierskip weer mee over het Iepenberen Huske. Hebben wij Bart online? Hebben we een reactie van Bart? We hebben geen beeld meer. Hebben we wel lood? Oké, er is wel beeld, begreep ik die je net hier in het Dwarfshuis. Ik hoop dat hem thuis wel ha. Bart hebben geen reactie van, dus stel je hem wel vragen op nog voor de gemeente, want meestal binden we wel nog te vragen, ben wij wend bij onze netwerkbijeenkomst. Dan zul je hem die nou in de chat zetten kennen en dan kunnen wij zorgen dat die ik nog bij Bart eventueel weer te lanen komen. Gaan wij over naar het volgende punt. En dan wil ik Marieke het woord van Jan. Dus ik maak mijn microfoon even scannen en dan krijgt Marieke hem. Ja, de financiën. Ja, het is net een hele soort bijzonder zo'n op het moment. Vanuit de vorige bijeenkomst hebben we wat takkend voor de Sinterklaasclub. En voor nu deze bijeenkomst ook nog op beslissen. Eén ding hebben we al beslist en dat is boeten de bijeenkomst omgang. En dat weer voor de tweede accu van de duofiets. De duofiets is natuurlijk nou eigendom van perspectief. Omdat het een verbetering is en we zullen een beetje als onderhoud. De helft van het bedrag is zelf inzamelen. En de rest zal perspectief erbij doen. En er is op het moment om en nabij de €3000 uur om nog te verdelen. We hebben maar en nog wat kosten om te betalen. En maar we zien dat we dit hier opkrijgen. Ik denk dat het is. Dankjewel, Marieke. En dan gaan we naar het puntje tips voor het stikje in de Havensbank. En daarvoor jou ik Leonie, ik van Perspectief, het woord. Ken dat via die microfoon of maar wij de microfoon weer even poetsen? Ken dit trouwens? In de Havensbank ga je hem lezen kennen dat we alle werkgroepen en individuen die een initiatief verwezenlijkt vregen hebben een lieds kwart stukje te maaien. Hoeft maar een kwart stukje te wezen. Foto maar erbij. Door de foto dan even los in de bijlage. Dat stukje mag je mailen naar perspectiefwerkgeer@gmail.com. Dus het e-mailadres zit ik wel achter in de Havensbank. Had je hem dat voor 15 december doen willen, want 16 december is de deadline van de Havensbank. Dus graag wel zo gauw mogelijk. Er binnen al een paar stukjes binnen. En wij gaan al die stukjes bundelen en die sturen we dan in één keer terug naar de Havensbank. En dan kan je hem in december kan je hem hopelijk wat lezen. Dankjewel, Leonie. Ben er vragen naar aanleiding van financiën of naar aanleiding van de tips rondom de Havensbank op het chat? Ben er vragen op het chat? Geen vragen? Dan gaan wij eigenlijk over naar het stemmen. En dat willen we op de volgende
manier. Ik zal even het brief stemmen ervoor zetten. Ben er eerst nog vragen over dus ik ga de initiatievenbalans. Ik zal eerst even lezen hoe we het bedacht hebben. We gaan de initiatieven nog een keer balans. Die keer je naar voren bracht binnen. Dan krijg je nog één keer de gelegenheid om daar een vraag over te stellen. Dat doen we dus per onderdeel. En dan is degene die het zien dat initiatief is, die kan dat. Wij weten hoeveel online binnen. En als wij dan zeggen, als er 20 online binnen en er zijn 20 zien, dan hebben wij duidelijk antwoord. Eerder in het zien, dan kunnen we zeggen, worst er nog iets over chatten. Of wie het zien is, wil die er nog iets over chatten. En oors hebben wij om die informatie op die manier hebben stemd. Binnen vragen hoe het stemmen, maakt dat nog meer taalachtie. Krijg de vragen over moderators. Geen vragen. Dan gaan we over naar het eerste initiatief wat je binnenbracht is. Dat weer van de gymnastiekvereniging UDI. Zij haar naaste toestellen, hulpmiddelen, toestellen, ze dat nemen bij de gymnastiek. Een aantal dingen huren ze of broeken ze van BV Sport, maar ze hebben ik zelfs toestel. En zij zoen heel graag voor de jongens die het op hoog niveau in Nederland turnen, een hulpmiddel hebben bij de ringen, zodat zij veilig in de ringen oefenen kunnen. En voor de famkes zoen ze graag een nieuwe evenwichtsbalk hebben. Ze hebben er zelf centen voor bij elkaar hellen. Maar vreet je vanuit het dorpenbudget een bijdrage van €2500. Binder vragen op het chat rondom dat initiatief. Ik zie alleen nog nee knikken. Dus ik ga ervan uit dat we dan ook een nagelegenheid eerst doen voor de vragen aan Uri. Eerder in die tijd van, hier ben ik helemaal voor op het gym. Ik wil nog in je taalachting, Jan. Marieke had correct zijn. Er is ongeveer nog €3000 wat we te verdelen hebben van het dorpenbudget. Daar gaan de kosten van deze jongen in ieder geval nog aan. En mogelijk zijn er nog een paar dingetjes die daarvan aangaan. En vanuit perspectief wordt besluiten hoe groot het bedrag is. Dus je stemmen net over €2500. Je jouw eigenlijk teststemming dat er een bijdrage gaat naar UDI. Wie het daar zien is, kan nou zeggen tegen. Op de chat. Blanco, dan geven we er nou eerst vanuit dat van diegene die je mij in deze netwerkbijeenkomst, dat er geen stemmers binnen en dat er een bedrag naar UDI GMI vanuit JIM. En vanuit perspectief gaan wij dan dus zien of we daar akkoord mee gaan en wat voor bedrag dat dan eventueel is. Gaan we naar het volgende initiatief? Nog steeds niks, Bim? Ja, dan gaan we nu naar het volgende initiatief. Dat ben de Rijntom. Jelle Cinema had dus daar in mijn naam. En zij vreet je centen om reclame te maken. Dat je wetter hebt wanneer je dat maar broeken willen. Zelfs in een droge simmer om de blommenwetter te jam. Zij vreet je eerst €20 om reclame te maken. En ze hopen dat het heel goed omslaagt. En dat ze meer dan 100 slieten. Dan wil ze graag dat er eigenlijk in je gratis uitdeeld worden kan. En dan vregen ze nog een keer €20. Dus in totaal, als het een succes is, vregen ze €140 vanuit het dorpenbudget om ruimte in werken te krijgen. Nog meer dan er binnen. Eigenlijk elke werk is er een ruimte. Binnen er nog vragen over in de chat? Geen vragen. Dan vreeg ik nou wie het vindt dat we geen net meer ruimte hebben. Of dat ze er in ieder geval geen centen van hoeven. Vanuit het dorpenbudget. Die mag zeggen van tjen. Ik zeg niks bij de moderators. Dus dan ga ik ervan uit dat wij
dat dit initiatief, dat er geen stemmers in binnen, dus dan betekent dat wij dat weer meenemen en dat wij zeggen van wat zou dan eventueel het bedrag wezen, wat ze krijgen en daar jij hem dan meer over jellen. Dan hier Homme een oproep, maar die hoorde geen simpen. Maar die wil wel graag reactie op wie zit het je zitten enzovoort. Nou, dat is misschien wel heel lastig via de chat, maar als je hem Homme zien kwam of een oor van dwarpshuis, dan kan je dat natuurlijk ook weer letten. En in maart zullen we Homme je weer. Dus dan kan ik nog wel weer letten. Tinken rustig naar en praten dus met elkaar over. Dwarpshuis als mierskipskamer. Hoe krijgen we dat je met elkaar, voor elkaar, wat we dat en hoe doen we dat? Dan hier we vanuit de werkgroep Mierskip. We hebben een vraag. Ik zeg een vinger bij de moderator. Nou, Paula, hoe ik jou nog als tip de vrijwilligersbank aanspreken? Dat is een hele goede tip. Die hebben jij er ik al eens teruggejoen aan dwarpshuis rondom initiatieven. En volgens mij zitten er zelfs in het denktank vanuit de vrijwilligersbank ik meesken. Maar het is heel goed om nog een keer opnieuw te benemen. Wij hebben vanuit de enquête in Wergeën, die hebben we voor hier bij iedereen door en doorbracht en weer ophellen. En dat ging heel mooi, want we hebben een enorme respons daarop gehad. En vanuit die enquête is een talentenbank ontstaan. Dus mogelijk denk je nou, hey, ik heb nog wel eens een idee, misschien eerder wel een die me daarbij helpen kan. Dan kan je die talentenbank via wergeën.com een vraag stellen om te vragen van, hey, iedere keer die het met die helpen kan. Of, hey, ik ga nog een talent, misschien is dat bij je nog net bekend. Dat mag je ik delen. Dus hierbij, dank Paula, ik nog opnieuw even wat informatie over de talentenbank. Een mooi initiatief, wat wij hier in Wergen hebben. We waren ook best wel wat groots op wijze kennen. Op het hebben de vrijwilligers, de vele vrijwilligers in Friesland. Zat dat ik in de kranten stier oude de weken, dan doen we daar in Wergen zeker om mij. Nog zijn vrijwilligersgroep, hier een initiatief, en dat is de werkgroep Mierskip. Wij willen in deze coronatijd eigenlijk wel voor een luchtje en warmte voor elke vader zorgen. Zij vragen daar max €135 voor, misschien wordt het nog zelfs wat minder. Nou, hoe mooi kan je het brengen? Ben daar nog vragen over hoe dat lucht en warmte en Mierskips initiatief? Geen vragen. Ben er gewoon die zeggen van nou, dat warmte en Mierskip delen, dat doen we je net in Wergen. Eerder in het zien. Geen zienberichten. Dus dan is ik dat initiatief, gaan wij nou vanuit dat we er verder ook praten kunnen en dat wij binnen kwart Mierskip weten kennen van zet maar terug maar het initiatief ja of nee. Hebben wij de stemmerij gehad? Ben er orenvragen op het chat waar we mogelijk nog iets mee matten? Ik zeg geen vingers omheen. Dan heb ik in ieder geval, we hier even storing, maar toch is het slagen om via YouTube contact te krijgen met je. We hebben in ieder geval van Paula chats gekregen en zulke soort vragen binnenkregen. Dus Paula, doe ik hartelijk dank. Maar vooral ik hartelijk dank aan uw technische man, Frans Lateers, want die had wel zwaar dat het mogelijk was. Nou, Frans kon nee, want die was zelf er net helemaal tevreden over. We hebben natuurlijk storing gehad. Wij zijn rustig blijven, Frans, doe ik. En we hebben verbinding gekregen op een ei. Dus wat mij betreft is het toch wel slagen. Dus dank, Frans, dat u je maar helpen hast. Wij hadden dingen vanuit perspectief. Nou, ik weet net dat er naar je kijkers binnen. Misschien met ik al wel mensen die we jaren wel eens jongen hebben bij een netwerkbijeenkomst. Maar perspectief, dat ben 4 vrouwen. Leonie, hij heeft ze straks even jet over de tips van de Havensbank. Marieke, hij heeft jet over uw financiën. Marian had een anonieme brief voorlezen en verteld over de stringbrengen. Dat hij bericht van wie. Dan hebben we hier nog een zitten. Dat is Ellen. Die had je hem net jet en net zien. Maar je lezen wel eens wat van Ellen. Dat is vaak degene die de eerste onzet maakt voor de prachtige stukjes in de Havensbank. Dus dat is Ellen Visser. Nou, zelfs ben ik Rini. Maar wat mij net kennen, ben ik vast net zo vol. maar ik ben nog een van die 4 van perspectief. Dan hebben wij eigenlijk alle netwerkbijeenkomsten van perspectief
dit hier hand. Ien had net teruggaan kennen door de corona, maar de oren treien hebben we wel die 2 gelukkig helemaal live. Oh nee, die ien hebben we toch nog teruggaan laten kennen. Maar een heel behind ploegje in Dwarpshuis. We hebben ze alle 4 teruggaan laten kennen. Ien net, oh Tanne, Ien net, oh. Ien net. En Ien digitaal. En 2 live. En Ien van mijn hele ploegje. Nou, dan heb ik hem gelukkig had je souffleurs van mij. Jimsje net, maar ik gelukkig al. Wij willen podium bieden. Dat is het doel van perspectief. Dus initiatieven delen met elkaar waar wij alleen maar bezig binnen. En takken meer willen we dat natuurlijk ook weer. En dat doen we dan op 10 maart, 10 juni, 8 september en 9 december. Deze 4 data zijn natuurlijk ik bekend bij de Dwarpsagenda, dus bij de Havensbank. Dus wij staan daar al in, dus we hopen dat we elkaar net ergens in het paard zitten gaan, zodat iedereen graag weer in 2021 of nog ergens op het dik of bij iets oors wat maar we kennen. Ons jam. We binnen er weer. We gaan nog een vraagje. Poerbest, dat ging super. En Piet zei, het wil nog even wat kwijt, dat op 6 januari 2021 werken in beeld op TV Max, met Huub Stapel en Wim Daniels. Dus op 6 januari 2021, dan komen wij op tv, met werken. Dank voor de aanvulling, Piet. En Paula. waren de enige trouwe kijkers.